Hoe goed voerde jouw spelers het speelplan van vandaag uit? Ja, eigenlijk best heel goed. We kwamen hier natuurlijk naartoe om met een bepaald speelplan om de ruimtes goed klein te houden. Vorige week hadden we daar heel veel moeite mee. En vandaag vond ik eigenlijk dat alle 11 dat fantastisch deden eigenlijk. En dan zie je nog dat Scherpenzeel natuurlijk gewoon goede spelers heeft en er soms ook gewoon doorheen kan voetballen. Maar over het algemeen ben ik heel erg tevreden over hoe we stonden en wat we in het verdedigend opzicht hadden afgesproken. Wat vond je verder van de wedstrijd van vandaag? Nou ja, goed, het was natuurlijk wel Scherpenzeel veel de bal en veel kant wisselen en dan proberen overal aan de zijkant te benutten. Dat lukte hun vooral in het begin van de eerste helft heel erg goed. Met de buitenspeler die naar binnen kwam en de backs die er overheen kwamen waar wij in keuzes kwamen. Ik vond dat we dat na een kwartier, 20 minuten aardig voor elkaar hadden. Dat we doordekten vanuit het centrum. En toen vond ik dat ze niet zo heel snel meer de vrije mensen konden vinden. En toen kwamen wij ook langzaam een beetje in ons spel. En konden we in de omschakeling nou een paar dingen doen, zeg maar. Is dit voor jullie dan een gewonnen of een verloren punt? Nee, dit is voor ons wel een gewonnen punt. Ik bedoel, je speelt tegen een goede ploeg die natuurlijk ook heel veel momenten voor en in de 16 hebben gehad. Dus natuurlijk, we hadden er misschien ook nog wel even heel stiekem nog eentje in kunnen prikken. Maar als je een punt hier mee kunt nemen, is dat een prima resultaat. Was het een rode kaart voor jullie? Eerlijk gezegd vond ik het geen rode kaart, maar dat had je wel door wat ik aan de... Kijk, het was een overtreding, maar hij raakte hem niet eens. Hij moet gewoon fluiten voor een overtreding en die vrije trap laten nemen. En dan is mijn centrale verdediger gewoon nog inzetbaar volgende week en nu niet. En dat vind ik dan wel irritant. Hoe is het als zondagploeg om op een zaterdag te spelen? Ja, voor mij is het eigenlijk ook wel nieuw en ik vind het wel prettig om die afwisseling te hebben dat je soms zondags ook gewoon vrij bent. En dat dus eigenlijk. En voor de jongens is het denk ik ook wel prettig. Alleen, zoals vandaag hebben wij ook wel eentje die dan gewoon moet werken en die is er niet bij. En dat is voor ons best wel een aderlating, maar dat wisten we van tevoren dus ja. Maar het feit is wel zo dat we dan wel één speler missen. En voor de rest bevalt mij het prima. We hebben thuiswedstrijden om 6 uur, wat ook heel erg leuk is. Dat dan de avond valt, de lichten gaan aan en dan dat zijn mooie wedstrijdjes. Het is jouw eerste seizoen hier bij de ploeg. Jullie spelen nu voor het eerst in de vierde divisie. Wat is de doelstelling voor komend seizoen? Nou, onze doelstelling is handhaving. Ik bedoel, we zijn gepromoveerd en we doen alles met eigen jongens. Dus wat dat betreft komen we steeds tegen dit soort ploegen te spelen, heel veel. En dat is elke week gewoon een hele mooie uitdaging. Maar in eerste instantie is handhaving absoluut een doel. De competitie is gewoon heel erg lang. Dus we moeten ook een lange adem hebben. Dus we hebben iedereen daarbij nodig. Maar dat is in eerste instantie wel het doel.